nodig hebben. Zo. Kijk, zie je? Mooi, het is een mooi gaatje dit. Die kan laden. En het licht uit. Goed zo. Dit is een van de weinige originele constructies nog. Eén stokje, één steeltje. Dat is voor mij altijd het moment om het in de grond. Er komt altijd zo'n extra steeltje uit nog. Dus de eerste steel die uit het zaadje komt is een beetje... En ik heb nu mijn nieuwe obsessie.
het ongeveer zoveel. Ja. Ik denk dat dat wel een hars, er wordt het zo gemaakt. Hè? Wat wil je met betrekking tot water? Andere schroeven gebruiken straks dan ik wel. Anders kunnen we er gewoon niet bij. Er wordt uitboren. Ik denk dat deze twee ook.
is ook nog heel weinig. Deze ook helemaal gaan schichten. Maar dat maakt niet uit, als het helemaal droog is, ruik je dat niet. Hij ruikt helemaal zuur. Nou ja, dat gaat wel. Kijk, of het blijft hangen zo.